Twaaielien waard het bedrijf ook al 2 keer troffen terug de vogelgriep. En nu is het weer raak. De plomveehouder in Blijen mast al zien 63.000 hinnen romjelitten. Dit braak zet plomveehouders in Friesland, maar ook op orenplakken in Nederland, weer op scherp. Het had dus goed in de besnijding, zei wij. Ja, alle codes die waren breed. Het had weer in de besnijding van ja, komt het net. Ik neem het wel eens Russische roulette. Als het er lof komt, of ongedierte, of oors wat, dan komt het. En dan, hoe komt het je? Het is het tweede bedrijf in Nederland dat rommewurm mat dit hier. Of er een grote landelijke uitbraak komt, is afwachten. Al is er wel een opvallend verschil. Nou, verleden jaar toen weer toch wat een oor hier. Een gevaltje, daarna wat rustig. En toen weer de volle meer laag pathogeen. Nu doe ik hoog pathogeen op. Laag pathogeen is dan je de hen er net de maar ik wel zie ik weer. En hoog pathogeen, dan gaan ze de de. In de omjouwing van het bedrijf in Blijen zitten nog 13 plomveebedrijven. Zij binnen extra wacht, maar er is één jachtpuntje. De regeljouwing is verrommen. Nou wordt er eerst monitor voordat er roemen wordt. Dus het wordt net zomaar even denken in de straal van kilometer huppatee maar voort. Nee, eerst monitoren. Er is nog dicht in de buurt monitoren. Rustig houden en als het eventueel al misgaat, kan je altijd nog roemen.